Çocuklar namaza durun. Abi televizyona mı açacağız? Amal Wedo. Sobrada, dan zo'n eten eten wordt niet hier. Dan kan je slaan tot die moet lang vliegen. Gewoon extreem gek. Ja, ik denk dat ik wel pak en dan gaan ze niet kloppen vanaf. Dus eigenlijk kan je dat niet zo. Ja, nee.